Kan iedereen nog eens die voorstel wil? Zou je denken dat de mensen dat horen nog? Ja, wat vinden ze leuk? Moet je even wachten hoor. Ik ben Johannes van der Linden. Ik heb pas een nieuwe jas. Dat is Johannes van der Linden, die heeft pas een nieuwe jas. Ik ben Johannes van der Linden. Ik heb pas een nieuwe jas. Dat is Johannes van der Linden, die heeft pas een nieuwe jas. En als de mensen me zien lopen, zeggen ze: Oeh, is dat je jas? Ik ben Johannes van der Linden. En ik heb pas een nieuwe broek. Dat is Johannes van der Linden, die heeft pas een nieuwe broek. Ik ben Johannes van der Linden. En ik heb pas een nieuwe broek. Dat is Johannes van der Linden, die heeft pas een nieuwe broek. En als de mensen me zien lopen, zeggen ze: Oeh, is dat je goed? Is dat je goed? en ik Het is alsof ik kijken naar de Oesemarkt. En in de landbouw neem ik dan een neus. En zaterdagmiddags liep hij op de fiets naar huis. dan zijn de vrouwen. Oh, je bent wetend. Hij is niet Ik ben Johannes van der Linden. En ik heb pas een nieuwe bril. Dat is Johannes van der Linden, die heeft pas een nieuwe bril. Ik ben Johannes van der Linden. En ik heb nu een kapotte bril. Dat is Johannes van der Linden, die heeft nog een kapotte bril. En als de mensen me zien lopen, zeggen ze: Oeh, is dat je bril? ik ben Johannes van der Linden. En ik heb pas een nieuwe bril. Ik ben Johannes van der Linden. En ik heb pas een nieuwe bril. Wat de mensen me zien lopen, zeggen ze: Oeh, is dat je bril? En ik ga eens alsof ik kijken naar de Oesemarkt. En in de landbouw neem ik dan een neus. En zaterdagmiddags liep hij op de fiets naar huis. dan zijn de vrouwen. Oeh, je bent wetend. Hij is niet uit. Ik ben Johannes van der Linden. En ik heb pas een nieuwe broek. Dat is Johannes van der Linden, die heeft pas een nieuwe broek. Ik ben Johannes van der Linden.